zeg maar, dat er vroeger hier wat van die kalkoevers zijn geweest, gesloten zijn en dat er nu weer activiteiten gaan plaatsvinden. Je hoort iedereen zeggen van ik ga naar Italië, ik ga naar China, ik ga naar Zuid-Afrika. Maar als je hier je ogen de kost geeft, is het hier ook ontzettend mooi in welk seizoen dan ook. Ik heb mede vanuit de VV Zuid-Limburg de brochure mogen samenstellen, mede de productie mogen begeleiden van het Land van Kalk. En het is een mooie brochure geworden, kan ik wel vast verklappen. Fijn dat u vanmiddag tijd heeft gemaakt om met ons samen het Land van Kalk ten doop te houden. Het waren de ondernemers die het initiatief namen om van hun gedachten daden te maken. Mede namens de ondernemers en de gemeente Voerendaal zijn een tweetal wandelroutes uitgezet in dit gebied. Eén van 8 kilometer, één van 10 kilometer. Hele mooie wandelroutes die leiden langs die kalkgraslanden, langs de ovens, maar ook langs de ondernemers. En wij zijn als toerisme ook de enige sector die toekomst uit geschiedenis maakt. Ja, wij gebruiken de geschiedenis om nieuwe paden te maken voor onszelf. Want het is eigenlijk ook uit een andere ergernis geboren eigenlijk, dat ik soms Limburgers om me heen heb en die zeggen, die praten over alles over mergel, alleen maar mergel. Terwijl er een duidelijk verschil is tussen die kalksteen en die mergel. En toen kwam bij mij heel snel het idee naar voren van, nou omdat er zo weinig mensen bekend zijn met die kalksteen, maak ze dan ermee bekend. Het grote voordeel hebben we al jaren in Valkenburg liggen, als je kijkt wat daar omheen draait om die mergel, dat kunnen we misschien ook doen, maar dan in de kalksteenvorm in feite. Ik vind het dus heel interessant om een stukje bij die nieuwe routes lopen. Voerendaal staat bekend eigenlijk vanaf rond de eeuwwisseling 1900, 1902 met Peter Schoenk dat er een kalkgroeve is geweest. Maar het gaat eigenlijk terug tot en met de tijd van de Romeinen. De Romeinen hebben zelfs al gebouwd met Kunradersteen en ook de Romeinse weg van Keulen naar Tongeren is deels bestraat met Kunradersteen. Dat begint eigenlijk al met Via Belgica, daar zijn we ook als gemeente heel actief mee geweest. Maar we willen wel initiatieven ontplooien om die weg weer beleefbaar te maken. We hebben het gedaan voor de inwoners en de bezoekers van de gemeente Voerendaal. Zodat we het groen van toen, gewoon vandaag ook de Monumentendag is, weer meer beleefbaar maken, dat de mensen ervan kunnen genieten weer.